Alweer 20 jaar Bridge Kroegentocht. Venraiser deelnemers Duchenne Heroes. Het is vandaag 23 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen zaterdag vond de Venraiser Bridge Kroegentocht plaats. De 3 Venraiser Bridge Clubs organiseerden dit evenement dit jaar voor de 20ste keer. Met ieder jaar 400 deelnemers is de Venraiser Bridge Kroegentocht een begrip bij de bridge-liefhebbers. Een beproefd concept met een mooie prijzenpot en gezellig bridgen in een unieke ambiance deed dit evenement uitgroeien tot een van de best bezochte bridge-toernooien in de regio Noord-Limburg. Op zaterdag 20 september staat het toernooi voor de 20ste keer op het programma. Bridge is populair, met name bij de ouderen, bij de 50-plus. Is het dus heel aantrekkelijk om dat een sport te hebben die je heel lang kunt doen. Waarom zijn jullie in de tijd 20 jaar geleden met dit toernooi begonnen? Dit toernooi zijn we begonnen omdat Venray eigenlijk een beetje een blinde vlek was in de bridgewereld. En een aantal mensen hebben zich toen samengepakt en die zijn begonnen met een kroegentocht. Ook om Venray op de kaart te zetten qua bridge, maar ook qua entourage en qua plaats Venray. Waar komen de deelnemers allemaal vandaan? Van heinde en ver. De hele regio, tot een straal van 100 kilometer, hebben we dus de bridgers. En het is nog steeds populair dat de mensen dus van zover komen om hier een kaartje te leggen. 3 bridgeclubs zijn nu verantwoordelijk voor een gedegen verloop van het evenement. BC Venray, BC Rooi en NRBC, de Niet-Rokers Bridgeclub Venray. Naast de organisatie van 5 personen zijn er vooral tijdens de dag zelf vele vrijwilligers die een handje helpen om het toernooi te doen slagen. Die komen vervelend uit de Venraiser Bridgeclubs. Mensen die de bridge een warm hart toedragen, die komen dus op vrijwilligersbasis meewerken, gaan de middenstanders af om prijzen in te winnen en gaan dus ook mee met het hele gebeuren. Zijn jullie tevreden zoals het nu gaat? Of zijn er veranderingen op komst in de bridgewereld? Nou, zo op het moment zijn we zeer tevreden met hoe het gaat. En of er iets nieuws gaat gebeuren, dat kunnen we op het moment niet zeggen. Maar dit willen we voorlopig zo aanhouden zoals het gaat. Het is toch helemaal niet meer van deze tijd om gewoon een kaartje te leggen? Je doet dat toch gewoon digitaal? Nou nee, niet van deze tijd. We zitten toch nog genoeg achter de computer. En het is prachtig en fijn dat je met 4 mensen aan tafel zit om een kaartje te leggen. Maar ook even sociaal contact. Je kunt ook wat gegevens uitwisselen over het wel en wee in je buurt. Dus, en dat heb je dus niet bij internet. Want bij internet zit je met wildvreemde mensen te kaarten. En kaart kun je overal. Maar dit is het aantrekkelijke dat je met mensen bridgt die je dus kent en waar je nog een woordje tegen kunt zeggen. Hoewel de prijzen niet het belangrijkste zijn, mag de hoofdprijs er wezen. Een bridge weekendarrangement bij hoofdsponsor Asteria Venray. Maar het zijn vooral ook de kleine dingen die je doen. Een goede ontvangst met een kopje koffie en stukje vlaai worden erg gewaardeerd. Maar het draait natuurlijk allemaal om het gezellige karakter van dit jubilerende bridge-toernooi. Nou, dat is gebleken. We hebben dit jaar voor het eerst een nieuwe kroeg moeten inzetten. Omdat het aantal deelnemers de verwachtingen ver overtroffen heeft. En wat het populair maakt, dat heeft Wim juist gezegd, Venray is aantrekkelijk. Venray is een aantrekkelijke gemeente. We hebben mooie kroegen die leuke lunches bieden. En de prijzen zijn goed, dus mensen komen er elk jaar weer op af. We hoeven nauwelijks te adverteren of te promoten. Het is echt een gewilde drive. Mooi publiek, mooi weer. Dat zijn allemaal pluspunten die we hier in Venray hebben. Misschien ook wel andere dorpen, maar Venray heeft dat. 2, min 2, 6, min 2. Op zaterdag 18 oktober is het 70 jaar geleden dat de regio Venray-Overloon werd bevrijd. In de laatste dagen van deze hevige oorlogsstrijd is onder meer de Grote Kerk verwoest. Om deze gebeurtenis te herdenken wordt een luisterplek, onderdeel van de Liberation Route Venray-Wezen, onthuld. Deze luisterplek is de laatste in een reeks van 4. Om 11:15 's middags vindt een indrukwekkende flyby door een historische Spitfire plaats. Gevlogen door de Koninklijke Luchtmacht. Aansluitend wordt de luisterplek onthuld door burgemeester Hans Gielissen en burgemeester Ulrich Franke uit Wezen. Afgelopen week werden weer de Duchenne Heroes georganiseerd. In deze tocht doen 4 Venraiser Mudhunters mee. Zaterdag was de laatste etappe met de finish in Nijmegen. Vorige week fietsten 4 mannen uit Venray de tocht Duchenne Heroes.
Een tocht van 700 kilometer door 4 landen met maar één doel: aandacht te krijgen voor deze verschrikkelijke spierziekte Duchenne. Iedere deelnemer haalt minimaal €2500 aan sponsorgeld op, waardoor er meer onderzoek mogelijk gemaakt kan worden. In de afgelopen jaren fietsen de heroes al meer dan €7 miljoen bij elkaar. Zo proberen ze de ziekte Duchenne de wereld uit te trappen. Duchenne is een progressieve spierziekte waar vooral jongens aan lijden. En het is een ziekte waarbij je eigenlijk je spieren afgebroken worden. En dat duurt een hele tijd, maar de meeste jongens overlijden voor hun 30ste. Dus er is nog geen oplossing voor en geen medicijn. Al enkele keren namen 4 mannen uit Venray vakantie om de mountainbike op te pakken en een week lang zich hiervoor in te zetten. Om geld in te zamelen voor de ziekte van Duchenne, om het voor jongetjes straks mogelijk te maken zodat ze met hun eigen maatjes kunnen blijven spelen. En wat ze nu niet kunnen. En daar moet gewoon geld voor komen. Het kan niet zo zijn dat kinderen niet met hun lotgenootjes kunnen spelen. Dat kan niet. Hoe verloopt het tot nu toe? Hartstikke goed. Nee, nou het gaat een beetje met vallen en opstaan. We hebben allemaal al een keer op de grond gelegen. Behalve de Brick. Die heeft wel de bijnaam, maar die heeft nog niet gelegen. Maar verder wordt het steeds zwaarder en zwaarder. Is het ook gevaarlijk om mee te doen? Ja. Nou ja, weet je wat gek is? Ik doe al een aantal jaar mee en eigenlijk is dit jaar is het mooiste weer van alles geweest. Maar ook wel de editie met de meeste ongelukken. Dus dat is wel heel erg vreemd eigenlijk. Ja, ik zelf ben er ook wel een keer gevallen. Ja, dat is eigenlijk heel gek. Hoe mooier het weer, hoe meer ongelukken er gebeuren. Is het alleen maar fietsen? Ik reed van de week bijvoorbeeld een keer zo'n camping op. En ja, dan zitten er mensen in het naseizoen op een campingje, heel rustig. En ineens komen er, ik denk iets van 600 man op zo'n camping. En dat trekt van Frankrijk helemaal dag voor dag richting Nijmegen. En ja, die hele karavaan, het eten, EHBO, ja, gigantisch veel wat er echt bij komt kijken. Ja, als ik het allemaal op moet noemen, dan vergeet ik iemand, dus dat ga ik niet doen. Zo'n tocht van 7 dagen is natuurlijk erg belangrijk. Maar het blijft een race tegen de klok. Er moet nog veel werk gebeuren tot er een goed werkend geneesmiddel is. Door deel te nemen aan deze tocht kunnen de Duchenne Heroes een groot verschil maken in de levens van duizenden zieke kinderen. Het is heel belangrijk omdat anders de kinderen overlijden. En dat doen ze nu nog, veel te jonge leeftijd. En dat mag niet meer, dat zou niet meer moeten. En dat hoeft ook niet meer. Als we een onderzoek voldoende geld bij elkaar halen en een oplossing komt. En dat gaat zelfs bij de stoere mudhunters niet in de koude kleren zitten. In de week komen de tranen steeds sneller. En dan wil je eigenlijk iedere moment van de dag met een zonnebril oplopen. Zodat ze niet zien dat jij het ook moeilijk hebt. Het is gewoon emotie zo'n week en die mannetjes hier rond ziet lopen en dan weet je dat je zelf natuurlijk 3 gezonde kinderen hebt die niks mankeren. Ja, je krijgt elke avond filmpjes te zien, sowieso wat er gefietst is, maar ook wat de ziekte inhoudt. En dan vertelt een ouder over het kind en ja, dat raakt je heel erg. En voor jezelf is het pijn lijden die week, maar dat staat niet bij datgene wat die kinderen doen. En die kinderen zie je hier iedere dag weer opnieuw. En ja, dan weet je gewoon waar je het voor doet. Dat Henke dan inderdaad zijn handje op mijn schouder legt en zegt van joh, beterschap. Terwijl dat je hem zo gunt zeg maar, dat hij beter wordt in plaats van ik. Snap je? Ik ben over 6 weken klaar, maar weet je, hij moet nog zo lang weg. En dat is gewoon, daarvoor zijn we hier. En dat, als ik daar een klein beetje daaraan mee kan helpen zeg maar, om dat voor elkaar te krijgen, dat de ziekte minder slopend is als dat hij nu is, dan vind ik dat heel fijn en dan dat doet bij mij wel emoties op. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het flink af. Het blijft droog, maar morgenochtend en in het begin van de middag is het bewolkt. Af en toe breekt de zon door. Later op de middag en in de avond gaat het regenen. Het wordt maximaal 17 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.